Wat we hier zien is de Wee Willy 80 meter band transceiver. Jawel, een transceiver. Geheel zelfbouw. Mooi mee te nemen in zo'n tasje zoals dit. Koptelefoon erbij, accu'tje, een klos draad, misschien een vlieger. En dit is het hele apparaat. Wat zien we hier? Beetje ruimte maken. Een potmeter met een digitale uitlezing. Maakt op zich niet uit als je maar een beetje fijnafstemming hebt. Een microfoon. Een koptelefoonaansluiting. Een plugje voor de 12 volt. Een antenne-aansluiting. En een volumeknop. Een beetje apart verhaal. Dat komt in de nadere uitleg tot uiting. Ontvangst, zenden, receive, transmit en een ledje dat te zien is dat er spanning op staat. Het geheel in een tinnen blikje ingebouwd. En als we het dekseltje openen, schrik niet. Een heleboel plastic tegen de tocht. Het houdt de oscillator stabieler. En vervolgens zien we dus het inwendige. Een hoop geknutsel. Het lijkt heel wat. Maar als je het blokschema bekijkt en de uitleg, en dat komt zo allemaal aan de orde, dan valt het erg mee. En is het ook op een andere manier op te bouwen als je dat handiger vindt. Het geheel is dus erg compact. Het lijkt een portofoon. Hij is voor de 80 meter band. Dus dan zou je wel een erg grote spriet erop moeten hebben. Maar het is wel handig om zo mee te nemen ergens naartoe. Draad uit te gooien. Al dan niet met een vlieger. En huppakee. Je kan in ieder geval ontvangen en zenden. Zeker met het huidige stoorniveau thuis is het natuurlijk wel leuk als je dus in het veld nog iets kan ontvangen op die manier. Nog even over het VFO gedeelte, dat is dit. De stabiliteit is nog niet ontzettend geweldig. Dat zou je tegenwoordig ook op een andere manier kunnen doen met digitaal opgewekte signalen, met een Arduino en zo'n SI-chipje. Dan is die ook voor FT8 heel populair, maar daar moet er wel echt een stabiele oscillator aan zitten. Gaan we uit van deze eenvoudige transceiver, gaan we ook uit van deze eenvoudige ontvanger, een DC-ontvanger. Beetje uitleg hierover. Als we een mixer hebben en we stoppen daar een signaal in van 1000 kHz bijvoorbeeld, en aan de andere kant stoppen we er 1001 kHz in, dus een verschil van 1 kHz, dan komt daaruit een signaal van 1 kHz en deze afzonderlijke signalen komen er ook uit. Dus 1 kHz hoger in frequentie hier geeft 1 kHz eruit. Stoppen we nu 1 kHz minder erin, dus 999 kHz, nog steeds die 1 kHz verschil, komt er ook 1 kHz uit. En deze beide signalen komen er ook uit. Stoppen we hier nu een heleboel verschillende signalen in, door hier bijvoorbeeld een antenne op aan te sluiten, dan ziet het er nog iets anders uit. Namelijk zo, een heel spectrum aan signalen hier getekend. En we stoppen hier ook nog steeds die 1000 kHz in. Maar wat komt hier dan uit? Dat is natuurlijk een hele wirwar aan signalen die hieruit komt. Maar dat loopt wel flink door. En willen we dat? Eigenlijk niet, want we willen hier geluid uit distilleren. Wat we dan eenvoudig kunnen doen, dat is een bandfilter hierachter zetten. En dan zouden we die bijvoorbeeld 3 kHz kunnen doen. Makkelijk rekenen. Dus een 3 kHz bandfilter. En dan komt er alleen maar die 3 kHz uit. Dus dat ziet er eigenlijk dan zo uit. 3 kHz. En dat signaal kunnen we versterken en kunnen we
een luidspreker aanhangen. Die versterker moet natuurlijk gevoelig zijn en heel veel versterking hebben, waardoor er hier ook vaak een koptelefoon wordt aangesloten in plaats van een luidspreker, want anders zou je misschien wel kunnen gaan rondzingen. Hoe zit dit nu verder? Welk gebiedje ontvang je hier dan eigenlijk? Nou, gaan we dat even er naartoe verplaatsen. Stel, je hebt hier die 1000 kHz zitten, dan betekent het dat je met een 3 kHz filter hier 3 kHz aan de bovenkant ontvangt en 3 kHz aan de onderkant ontvangt. Oftewel USB en LSB. Gelijktijdig, dus je ontvangt deze hele 6 kHz, ontvang je hier in 3 kHz laagfrequent. Er wordt dan ook wel eens gezegd, bij DC-ontvangers is er geen spiegel, maar feitelijk is hij er wel. Hij zit alleen gewoon tegen het signaal aan wat je wil ontvangen. En dat is wel even lastig met afstemmen. Het kan zijn dat je dus een station, bijvoorbeeld in de 80 meter band, ontvangt, die zendt uit in LSB, en dat je in dit gedeelte probeert te ontvangen. Dan blijft het kwakend geluid en je denkt, waar ligt het nou aan? Totdat je dus echt een paar kilohertz opschuift en die in dit gebied terechtkomt, dan ontvang je hem ineens wel. Dat komt natuurlijk omdat in spraak de lage tonen zitten hier, dicht bij de draaggolf om het zo maar te zeggen, bij de local oscillator. En de hoge tonen in de spraak, die zitten dus hier en hier. Dus eigenlijk heb je dan signaal in spiegelbeeld. Dat is dus met een USB-signaal moet je het in USB-deel ontvangen en met een LSB-signaal moet je een LSB-signaal ontvangen. Maar je hoort het wel allebei gelijktijdig. Dus als hier een signaal zit en hier een signaal, desnoods allebei LSB, dan hoor je ze dus, één verstaanbaar en de andere niet verstaanbaar, er doorheen uit de luidspreker. Tot zover even de mengproducten en hoe je dus het beste kan afstemmen. Van boven naar beneden over de band of van beneden naar boven over de band. Dat hangt er dus vanaf of je een USB of een LSB ontvangt op die betreffende band. En bij ons is dat de 80 meter band. Dus denk maar even na wat dan het beste, het handigst zou zijn om vanaf welke kant af te stemmen. Zo eenvoudig als de ontvanger is, nog eenvoudiger is de zender. Gaan we weer uit van de mixer. We stoppen daar weer die 1000 kHz in. We stoppen er aan deze kant 1 kHz in, oftewel een toontje. En dan komt daaruit 2 signaaltjes. De som en het verschil van deze frequentie komen uit deze mixer, oftewel 999 kHz en 1001 kHz. 2 signalen dus. Je zou verwachten dat ook de 1000 kHz eruit komt, dat die hier tussen zou staan. En heel eigenlijk komt die er ook uit. Als hier echter een gebalanceerde mengtrap voor gebruikt wordt, wordt deze flink onderdrukt. En zijn hier ook afregelmogelijkheden om hem te onderdrukken. Verder te onderdrukken. Kijken we dan bijvoorbeeld naar een totaalplaatje van de zender. Weer die 1000 kHz erin. We stoppen hier het microfoonsignaal in, dus een half tot 3 kHz. Bla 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 bla. En dan komt eruit, ja, de som en het verschil met die 1 kHz weer. Dus dat is 3 kHz hier en 3 kHz daar. En in het midden een klein gaatje, want we gingen tenslotte uit van een half. Maar dat betekent wel dat je in totaal 6 kHz gebruikt, waar je voor een SSB-signaal de helft zou gebruiken. Dus dit is het USB-signaal en hier gespiegeld het LSB-signaal. Dat kan dus erg zijn als je met een flink vermogen gaat uitzenden, want je benut de band eigenlijk niet efficiënt. Je stopt er allemaal signalen in. Zit je bijvoorbeeld in een 80 meter band, dan zend je ook in USB ineens een signaal uit waar niemand wat mee kan of zal doen. Want er gaat niemand in USB zitten op de 80 meter band. Dat is allemaal LSB. En ga je op een andere frequentie zitten, dan is het andersom. Dus ja, je gebruikt wat meer bandbreedte. Daarom wordt dit ook meestal gebruikt in QRP-transceivers. Het is hier dus ook dubbel zijband, wordt dit genoemd. Je gebruikt beide zijbanden, dubbel zijband in plaats van enkel zijband. Ga je hier dus eigenlijk rechtstreeks de antenne versterken en de antenne eraan hangen,
dan heb je eigenlijk al gewoon een zender. Hier dus een microfoon met een microfoonversterkertje. En dan, ja, we gaan niet op 1000 kilohertz zenden, maar bijvoorbeeld op 3,5 megahertz. Valt er net af. Ja, daar kan je dan rechtstreeks dus mee op de 80 meter band zenden, of op een andere band als je deze frequentie verandert. Het blokschema van de Wee Willy. Kijken we naar het gemeenschappelijke deel, dat is dus de frequentieopwekking. Dan hebben we de oscillator met een dual gate MOSFET BF905, een vetje daarachter als bufferversterker. En dat signaal dat gaat dan al naar gelang we gaan zenden of gaan ontvangen, gaat het dus naar de ene mengtrap of naar de andere mengtrap. Of eigenlijk, het gaat gewoon naar allebei, maar één van de twee schakelingen krijgt spanning. Volgen we het ontvangsignaal vanaf de luidspreker of koptelefoon, dan wordt dat geluid versterkt tussen de mengtrap en de luidspreker of koptelefoon met een IC'tje, de LM386. En het antennesignaal komt via een versterkertrapje, een eenvoudig transistortje, een bandfilter, dat we alleen maar de betreffende band laten ontvangen. En gek genoeg zit hier een potmeter tussen de antenne en het ingangsfilter. Dat is de volumeregelaar. Die zou je normaal gesproken hier verwachten, in de geluidsversterker. Maar we laten gewoon de geluidsversterker op maximaal staan. En afhankelijk van hoeveel signaal we uit de antenne toevoeren aan de hele schakeling, is dus het volume geregeld. Komt ook het dynamisch gedrag ten goede. Heb je bijna geen antennesignaal, dan wordt er ook niks overstuurd. In de stand zenden komt het signaal door dit gedeelte heen. Een harmonische filter, stelt ook niet zoveel voor. Versterkertrapjes met vetjes, zijn hele kleine onderdelen. En een mengtrap, weer dezelfde mengtrap als hier, de SA612. En het microfoonversterker met een MUA741 versterkt het microfoonsignaal. Dit is werkelijk de hele zendontvanger waarmee verbindingen gemaakt kunnen worden. Dan zal ik nog een poging ondernemen om het inwendige te laten zien. Dit wordt ook wel de ugly bouwstijl genoemd, of Manhattan, vanwege alles op elkaar. Dit is de VFO, dit is een potmeter met een digitale uitlezing daarop, dat je iets kan noteren als je dat wil. Sowieso is een fijnafstemming wel prettig. Dit is de kring, de afgestemde kring, de spoel daarvoor met de condensator en een variekap moet hier nog ergens tussen zitten. Dit is de dual gate MOSFET en op deze manier gaat het signaal. Nou, het is erg slecht te zien allemaal, maar naar de doorvoersteentjes, hier het signaal. En daar is hier een schotje, want zo'n VFO die moet wel afzonderlijk zijn van de rest van de schakeling. Het bleek ook dat er best wel instabiliteit was, een beetje tocht, je hoefde maar te blazen of het verliep al. Dus ik heb hier ook allemaal plastic zakjes resten allemaal ingestopt, tussen geduwd, dat het zo stabiel mogelijk bleef. Kijken we daarentegen, kijken we verder naar de rest van de schakeling. Ja, je ziet daar de mengtrappen liggen op hun rug. Ik zet altijd een witte stip bij pootje 1, omdat je later niet meer weet wat pootje 1 was als die op zijn rug ligt. Nou, hier ligt nog een IC, ongetwijfeld of de LM741 zie je het schema. Het schema heb ik in de link hieronder aangegeven. En wat misschien nog wel grappig is, dit is de antenneconnector en dan gaat het signaal van naar de potmeter. En die potmeter die is dus de volumeregelaar van het geheel.
bandfilter is hier nog te zien. Ja, het is bij zoiets altijd te hopen dat er niet in stuk gaat. Gelijktijdig ontstaat het ook experimenteel. Er kan een weerstandje bijgeplaatst of weggehaald worden als er een stroom iets veranderd moet worden. Dus dit is eigenlijk een detailopname van de Wee Willy zoals ik hem heb gebouwd in een klein blikje. Om een indruk te geven van de ontvangst heb ik het even provisorisch neergezet en draai ik van boven de band naar lager. En aan de zender heb ik een Nederlandse les gezet. En als je dan verder naar beneden draait, en hiervoor heb ik een laptop luidsprekertje aangesloten, waar ook een eigen versterkertje in zit. Dus dit is het eigenlijk. Dit is de volume. Dus dat gaat een beetje hard aan. Dat is hem. Wee Willy.